Geen alcohol, geen rauwmelkse kazen, een hele afwezige blik. Vind je? Jij ziet toch ook dat de jongens van de ongeveer uit de jurk knappen? Nou ja, daar let ik nooit zo op. Nou, ik wel. En ze doen het. Need I say more? Luister, ik heb me bedacht. Dit was een slecht plan. Wat was... Ik... Wat? Ik wil hier geen scène. Dan kan ik me als bekend gezicht niet veroorloven. Hoezo bekend gezicht? Ik ben niet alleen maar jouw broer, hè? Ik ben nu ook Captain Kirk. Lieve schat, het is nog niet eens uitgezonden. Denk je, maar ik moet me daar wel naar gedragen. Dat snap je toch wel? Ik heb een verantwoordelijkheid. Naar die godsvergeten bitterbal? Shh, wat zeg ik nou net? Hoi, hoi. Hoi. Ik moet die lippertjes plaatsen. Oh, alweer? Je bent net ook al geweest. Ja, misschien de koude blaas. Oh, ik weet wat de vis van de dag is. Grote kreef van de grill McCarry. Oh, heerlijk. Die neem ik. Zeg, Rux. Moeten wij jou feliciteren? Mij? Hoezo? Ik ben niet jarig. Nou, hou je maar niet van de domme. Ik weet dat je zwanger bent. Oh, nee. Niet? Zie je wel. Storm in een glas water. Nee, jawel, is wel waar, maar zo jammer. Zo bij die toiletpotten. Verdikke me, Mickey, nou. Heeft Morten verklapt? Morten? Wist Morten dit? Nee. Morten had net zo'n zwaar vermoeden als jij. Oh, en dat zeg je me nu pas. Morten, die was bij ons thuis toen ik terugkwam van winkel met die rompertjes. En moest verklapt. Ja. Oepoes. Ja, oepoes. En wanneer had iemand mij eindelijk het heugelijke nieuws willen vertellen? Ja, bij de Toetje. Toetje is altijd feestelijk, toch? Oh, Betty. Betty, jij vindt verheugelijk. Oh, ik ook. Oh, en ik ben zo blij dat jij vindt verheugelijk. Fijn, dankjewel. Kurk. Dat is bijzonder, hè?